Wat een lekker weer zeg. Zo zou ik het elke dag wel willen. Zullen we aan de mensen gaan vragen wat ze ervan vinden? Ja. Wat vind je ervan? Leuk. Waarom? Waarom? Dat je dan buiten kan spelen. Wat vind je leuk om te doen in de lente? Buiten zijn. Ben je nu blij dat het eindelijk lente is? Ik vind het geweldig. En wat ga je vooral doen in de lente? Allereerst ga ik mijn verjaardag vieren in de lente. Want ik ben een dag voor de lente jarig. Dus voor mij begint het altijd goed. Eerst verjaardag vieren en dan de lente. Wat vind je leuk aan de lentedag zoals vandaag? Het zonnetje. Daar word ik helemaal vrolijk van. Ben je blij dat het nu eindelijk lente is? Wat zeg je? Ben je nu blij dat het eindelijk lente is? Ja, zeker. Ik vind dat leuk. En wat ga je vooral doen in de lente? Lekker wandelen, want dat doe ik graag. En buiten zijn. Buiten zitten. Lekker een terrasje pakken. Leuke dingen doen. Heeft u al een zonder jas te lopen? Of, Ja hoor, ik ben toevallig vanmorgen ben ik zonder jas echt gewandeld. Zo, dat weten we dan ook weer.